Hij komt, de rij, 3 en... Mannen, meisjes, jullie zijn een prachtig korps en ik ben er gruus op dat ik met u op stap maak het volgend jaar. Maar eerst nog even die 4 dagen nu. De kneupen zitten gaat strak. De kneupen zitten gaat strak op mijn dame. Even kijken. Beetje goed de klomp tegenaan. Wat hebben ze gegeven met chique medaille? Ja, dat is een van 12. Oh joh? Die heb ik stiekem achtergehaald. Die eten zich achterlopen.